dat wordt een verrassing waar de bus u gaat brengen. Ja. Ja, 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 ja. Leuk. Ja. Ja. Leuk? Heeft u er zin in? Ik vind het leuk, hoor. Ja. Altijd. En ik weet niet of die naam u iets zegt, Dura Vermeer, het is een grote bouwer, ontwikkelaar in Rotterdam. We doen heel veel in de stad, we bouwen heel veel gebouwen, maar we doen ook zo graag iets extra's. En we vinden het wel ontzettend leuk om af en toe voor de Rotterdammer iets moois te doen. Wat ik u wil zeggen is dat de vrienden, wij doen wij zorgen voor leuke en bijzondere extra's. Dat wil ik even met u oefenen, ja? Ik tel tot drie. Kijk, die mevrouw krijgt het door ervan. Heel goed. Dat is de spirit. Goed gedaan, mevrouw. 1, 2, 3, komt u maar. Ja! Met een heel ander onderdeel. Maar we bereikten de bouwplaats kort voor sluitingstijd. We wierpen juist een blik naar binnen. Toen Van Driel en onze wethouder hakketakket naar buiten kwamen. Hakketakket. Ja, ik liet me niet omkopen. En dat maakte Van Driel natuurlijk bliksems. Ja. Ja, hartstikke leuk. Thuis hangt het altijd in volle borst mee. Ja? Ja, als het dus opdraagt. SNG misschien hebben we twee personeelsverenigingen. Allereerst de personeelsvereniging van de firma Dura. Die zitten aan de rechterzijde van de zaal. Applaus voor de firma Dura. En aan de andere zijde zitten hun tegenstevers. En dat zijn de personeelsverenigingen van de opmaatgroep Stomen. De Stomen opmaatgroep. Dames en heren, geef ze een applaus. Ja. En we beginnen gelijk met de eerste ronde. De tijd dringt en om de klok van 5 uur te laten komen. Hier komt de eerste ronde. Vraag 1. De categorie praten. Op de drums Bert Kampsteeg, op de bas Chris Schem, op de gitaar Peter de Koning en zangeres Janneke de Vries. Ik wil u nogmaals heel erg hartelijk bedanken voor dit fantastische optreden. Een heel klein presentje bij ons. En ik wilde ook even Nadine van Dura van Meer vragen om hier te komen. En Ina Maurits die een film heeft gemaakt die op onze website gaat zetten. En ik wilde ook Marcella van het theater wat alles voor ons organiseert ook even vragen.